Ik ben wel zo geen vrouw die de zomaar een keer in bed pakt en daarna dumpt, hè. Je moet dat niet zo persoonlijk pakken. Je moet geen zin oversturen. Je beledigt gewoon alle vrouwen. En ik ben ook wel een vrouw. Ik voel mij er ook niet goed bij, maar... Ik ga nog niemand horen klagen, hè. Ja, dat zal wel niet. Ja, chip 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 en zijt al buiten. Ik kan me alleen maar vaststellen dat ze een leuke tijd hebben gehad. Hoe weet jij dat? Omdat ik het weet. Ik weet dat gewoon. Omdat ze... Wat? Omdat ze een orgasme faken of wat? Ja, natuurlijk. Is goed? Ja. Oh. Ja. Oh ja. Oh, daar. Ja. Oh. Ja. Oh ja. Oh ja. Oh. Ja. Ja. Ah. Ja. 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 Oh. Oh. Ah. Ja. Ah. Oh. Ja. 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 Ah. Oh. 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 Zou je nog iets willen? Ik neem wat zij genomen heeft. Oké. Dag meneer. Dag meneer. Kan ik u helpen? Ja, ik zoek een bijteltje. Een bijteltje. En wat ga jij doen? Hè? Ik ga een kalkoentje klaarmaken. Een kalkoentje. Dan hebben wij een probleempje. Een probleempje? Ik ga even een collegaatje halen. Oh, een collegaatje. Collegaatje, kun jij een keer komen? Ja, Zuna. Dag meneertje. Oh, kan ik u helpen? Ja, ik zoek een bijteltje. Een bijteltje, maar dat hebben wij. Wij hebben een bijteltje. Hier, een bijteltje. Oh, een bijteltje. Dan moet ik naar een kalkoentje gooien. Ja, ja. Ah, Dan moet ik dat ook nog vangen. Dat doe je met een zaagske. En je pakt dat bijteltje en je schiet met dat zaagske dat bijteltje in dat kalkoentje. Oh, maar dan moet ik dat bijteltje daar nog uithalen. ja, dat is geen probleempje. We hebben nog een tangske. En met dat tangske kun je dat bijteltje eruit halen. Ja, ja. Maar daar ben ik geholpen. Ja. Maar ik zal dan nog eventjes binnenwiepen. Oeh, we gaan nog even binnenwippen. Ja, maar ik heb ook nog een lekkere website. Oh, dan kunnen we hem downloaden. Wat is daar nu voor nodig? Dan kunnen we met ons schoolmasker klikken. Als je klikt, ik ben echt geholpen. Maar ik kan toch binnenwiepen. Tot ziens, hè. Dag. Monty Python, the Flying Circus. And now for something completely different. Halt! Halt voor wat? Betalen ga je doen. Betalen? Doe maar leren.
And the Oscar goes to... M'envole au paradis, je vais à Rio de Janeiro. Je prends ta main et nos cœurs font plus de bruit que toutes les cymbales du carnaval. Tu m'entraînes dans la foule d'une fête qui déroule ses ailes, ses dentelles. Et je suis riche de rêves comme le sont les gens pauvres de là-bas. Wow, wow, quand tu souris, je m'envole au paradis, je vais à Rio de Janeiro. Et l'on se jette dans l'eau bleue de l'océan que peuvent s'offrir sans argent ceux qui n'ont que des fleurs dans le cœur. Oh, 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 quand tu souris, le cri de Paris, je vais à Rio de Janeiro. Je prends ta main et nos cœurs font plus de bruit que toutes les cymbales du carnaval. On s'envole et l'on s'invente des millions de gens qui chantent dans nos têtes. Oh, quelle fête! On se lance dans la danse qui balance entre la vie et l'amour. Dans nos têtes, oh quelle fête! On se lance dans la danse qui balance entre la vie et l'amour. Oh, quand tu souris, je m'envole au paradis, je vais à Rio de Janeiro. Je prends ta main et nos cœurs font plus de bruit que toutes les timbales